de voorjaarsschoonmaak. Oh heerlijk, ik wil mijn ramen weer open, mijn vitrages weer schoon. En dan ga ik al mijn kleding weer eens uitzoeken en ontrommelen. En zo zijn er zoveel klussen te doen. Maar laten we bij het begin beginnen. Die voorjaarsschoonmaak, nou die bestaat al eeuwen en eeuwen. En dan zegt ze, jeetje Mar, ben jij nou nog steeds die voorjaarsschoonmaak aan het doen? Ja, want het zit ook een beetje in onze genen. Ik ga jullie nu, als je ook nog steeds zin hebt in die voorjaarsschoonmaak, gewoon een simpel lijstje geven van eerst dat en dat en dat en dat. En dan komt het wel goed. Ontrommelen. Want in die hele winter hebben we toch weer heel veel spullen naar binnen genomen. Dus ik ga eerst alles weggooien wat ik niet meer nodig heb. Kranten en papier, weet je wel, dat soort dingen. Dan heb ik ook rommeltjes die ik misschien nog te leuk vind om weg te gooien. Ik kan niet zo makkelijk weggooien. Daar heb ik een doos voor met een vraagteken erop. Die spulletjes doe ik daarin. En over een week, of 2 zelfs, dan kijk ik in die doos en dan denk ik, oh ja, ik vind jou toch leuk, ik bewaar jou. En nou nee, ik mis jou eigenlijk helemaal niet, dus die gaat weg. Dan kom je toch op een goede manier van je rommeltjes af. Als ik alles dus keurig heb ontrommeld, dan begin ik van boven in het huis of hoe je ook woont, maar in ieder geval altijd van boven naar beneden te werken. Dus ik begin boven op de kasten of op de zolder. Dan stof ik alles af. Dus eerst altijd alles droog. Als ik dat gedaan heb, dan kom ik bij het volgende punt. Dan ga ik per kamer werken. Dan begin ik dus in mijn geval bij de slaapkamer. Ik heb een emmertje met mijn magere sopje. Dat er dus niet te veel vet en sop tegen je kledingkasten of wat ook aankomt. Nou, dan ga ik dat eerst mooi soppen en ik wrijf dat weer droog na. Want echt, iets wordt goed schoon als je het nat afneemt en daarna weer goed opwrijft. Dan heb je ook geen last van allemaal strepen en dan wordt het ook niet zo snel meer vies. Zo werk ik dus iedere kamer af. Vaak doe ik er een week over, maar dat is niet erg, want ik heb mijn wekkertjesysteem. Of tegenwoordig met je mobieltje kan je ook zo'n je tijd inzetten. Dus ik kijk wel eerst van hoeveel tijd heb ik. Oh, 1 uur, 1,5 uur. Nou, dan kan ik dit en dat doen. En dat projectje krijg ik dan ook klaar. Nou, dat is fijn. Dus dat is dan klaar en daarna ga je gewoon weer door met je leven. In een week, tenminste bij mij, dan heb ik alles gehad. Dan zijn alle kamers schoon, de keuken is gedaan, mijn kleding is uitgezocht, alles is uitgeklopt. En dan heerlijk, nou, dan is het voor mij lente en laat die zon maar komen en heerlijk zalig. Genieten. Ik ben benieuwd natuurlijk wie er nog steeds aan de voorjaarsschoonmaak doet. Hieronder is een checklist, die kan je downloaden. Daar staat op hoe ik het doe. En misschien help ik je daarmee. Hebben jullie goede tips? Want voor de voorjaarsschoonmaak kan ik er niet genoeg hebben. Schrijf die dan hieronder. En volg me op Facebook, YouTube, TikTok en Instagram. Yay, ik heb ze weer allemaal. Dag, veel plezier met schoonmaken. Joe!